Partners van Culinair Live zijn Van Dinter Wijnhandel, Van Appeven, VHC Rooswinkel, Schmid Zeevis, Lindeboom en brood- en banketbakkerij Fleuren. La vita sai è fantasia, fai come vuoi, tutto in proporzione, goditi in pieno quello che ti dà, ma mai saziarsi, mai fermarsi. Goedenavond dames en heren, welkom bij weer een nieuwe uitzending van Navenant Culinair Live. We stonden hier op de plek waar normaal de mensen genieten bij Navenant Culinair Live van een heerlijk apparatief. Ik deel nu de toffel met Jan Pinkaerts. Hartelijk welkom. Ja, goedenavond chef. Daar heb je prachtige spullen liggen, doorziende amuses van gemaakt. Wat is het precies? Ja, we hebben hier vandaag 2 producten metgebracht. Een Ardens gebraad, ja. Ardens gebraad en een varkensrek dan. De Ardens gebraad is uitgebeend, ja, van een rek. Licht gepekeld en gekruid. Supermals. We hebben daar vanavond dun gesneden lepjes van met een zuurkoolcrème. Dat duurt zich heel lekker aan. Als je kijkt naar ook vakgebied, want ja, er is vakslager, maar er is ook traiteur. Is dat traiteurschap iets, want er is het bij veel vakslagerijen erbij komen, iets wat ook door de toenemende de groei van slagerijen en retail, is dat iets wat door gewoon die specialisatie dat erop gekomen is? Van de ene kant wel, van de andere kant niet. Ik heb al 28 jaar bedrijven schieteren en ik doe het ook al eigenlijk 28 jaar heb ik traiteur erbij. Gespecialiseerd dus in het zo breed mogelijk assortiment. Met een culinaire link eigenlijk naar lekker eten toe. En dat presenteren we ook in onze winkel, in de toonbank. En wat is bij jou geworden mee begonnen met de vakslagerij of met het traiteurschap? Ik ben begonnen met de vakslagerij natuurlijk. Dat is natuurlijk het begin natuurlijk. Hè. Liefde en passie voor het ambacht. En dat breidt ze automatisch, als je de liefde en passie voor het ambacht hebt, breidt ze automatisch uit natuurlijk naar een stuk traiteurschap, naar een stuk culinair vakmanschap weer. Ja Jan, ik vond het heel erg fijn dat je bij ons bent. De mensen konden genieten van de amuses. Nogmaals dank, geniet zelf ook van de Noven bij Navenant Culinair Live. En we gaan hier dadelijk weer terug naar onder, naar het restaurant, om te kijken wat de Noven verder te brengen heeft. Zoals je weet zien we bij Navenant Culinair Live op zoek naar de beste leerlingkok van Limburg. Inmiddels zien we aangekomen bij de halve finales. Vorige keer hadden we de eerste halve finale. En in deze halve finale staat kok nummer 1 Niels van der Heijden van restaurant Bretelli uit Wiert. En kok nummer 2 Teun van Nuland van Brine aan de Maas uit Wel. Ik deel de toffel met de mensen van de vakjury. Te Theo Klevers, hartelijk welkom. En Schaap Puts, hartelijk welkom. Theo, ik begin heel even bij dit iets te vragen. Meester ijsbereider? Ja. Wie bent ze dan, kijk ze dan naar zo'n amuses? Ja, nou, wij hebben dus gewoon dagelijks met smaak te maken. En voor ons is dit natuurlijk een hele grote uitdaging, ook als het de smaakcombinaties zijn. Hazelnoot, rode bietjes, ja, dat is voor ons prachtig om te zien. Ja. Leerzaam zelfs. Is dat nu ook zo dat steek op een gegeven moment, want je bent altijd met ijs bezig, maar ben je op een gegeven moment ook veel als kok bezig toes met koken, als hobbykok, of ga je dat te ver? Nee, geen tijd voor? Helemaal niet. Ik verzorg toe zelfs niet het toetje. Dus Zij schrijven, dan maak je even een brug naar dicht. De creatieve denker. Natuurlijk, ja, door kennen we Schaap het stuk zeer zeker van. De man die eigenlijk overal nooit een probleem ziet, alleen maar oplossingen. Zo moet ik het toch zeggen. Hè? Ja, zo kan het wel zeggen. Ja. Maar misschien weten dat heel veel mensen niet. Ik ben bovenal ook een vervent kok. Hè? Ja, ik ben een vervente hobbykok. Ja. Dat is echt wel mijn passie. Ja. Heerlijk, ja, geweldig. En als ze nu dit zo proeft, wat denk je dan? Nou, het eerste wat ik maak, wat ik metmaak, zijn inderdaad verschillende smaken. En ik vind het altijd een geweldige kunst van die koks. Hè, om verschillende smaken op zo'n klein bordje te presenteren en ze toch een harmonie met elkaar te laten zien. Want het moet natuurlijk geen tegenstelling zijn. Daar wil ik eigenlijk op letten. Ja, absoluut. Als we kijken naar het gerecht, je heeft gemaakt een combinatie van butternut, pompoen, hazelnoot en rode bietjes. Theo, zijn er producten die in die vak ook veel voorkomen?
Nou, de hazelnoot in ieder geval. Pompoen ook. Rode bieten niet zozeer. Maar ik vind het wel heel erg leuk dat die combinatie is eigenlijk best prachtig. Wellicht in onze branche ook een keer te vervaardigen. Dus ik vind dit heel verrassend, nou al. Oké. Het tweede gerecht, dus kok nummer 2, Teun van Nuland. Die heeft diverse bereidingen van pompoen met peperkoek en hazelnoot gemaakt. Een eerste reactie doorheuven. Nou, ik heb het nog niet geproefd, maar ik vind de presentatie vind je prachtig. Je hebt ook die kleine krokantjes erop gemaakt. Het ziet er heel feestelijk uit. Ja, absoluut. Ja. Feestelijk goed, Ja, Theo, dit heb je al een beetje geproefd. Wat is die eerste reactie? Ja, heel verrassend. Die smaakcombinatie van het eigenlijk een beetje zoete, van peperkook met de pompoen, ja. Ja, heel erg leuk. Nou, helemaal goed. Jij gaat er nog even lekker van genieten. Pas ook een beetje in de Sinterklaas de smaak van de dingen. De meer noten komen, absoluut. Maar jij gaat hier nog lekker van genieten. Dadelijk gaat je in conclaaf en dan huren we weer met Int van den Oven Geer oogmijning. Want ja, je weet, er mag er maar einde doorgaan als in de twee prachtige kunstwerken. Ja, absoluut. Schaar Theo, hartelijk dank alvast. Ja, gedaan. Bij mij aan tafel Erik van der Linden van Fresh Valley. Erik, hartelijk welkom. Goedenavond. Jij zit hier met een heel bijzonder product, de Cumato tomaat. Ja, dat klopt. En we hebben ze hier liggen. Dit is een tomaat. Voor de mensen thuis ook, dit is een tomaat. Maar een tomaat moet toch rood zijn? Iedereen denkt dat hij rood moet zijn. Maar de Cumato tomaat die springt eruit door zijn smaak, maar vooral door zijn kleur. Die tomaat die wordt bijna groen geoost. Die kleurt naderhand bruin na. En die kun je al eten dat die bruin-groen is. En die valt op door zijn intense smaak. En vooral als je hem doorsnijdt, de kleur, het variatie, het verwerken ervan. Maar waar komt dat nou vandaan? Hoe is het nou mogelijk dat dat product groen is? Het is een delicatesse in Spanje. In Spanje is het al een heel groot product. En de Noord-Europese landen willen er niet aan. Langzaam begint het nu te komen. Wij zijn de enigste in Nederland die dit telen. Fresh Valley. En wij werken er hard aan. Het wordt steeds belangrijker en steeds groter. En door de vorige jaren hebben we ook een naamsbekendheid opgebouwd. En nu beginnen de mensen naar te vragen naar die groene tomaat of die bruine tomaat. Maar goed, je hebt de groene tomaat. Dus het verschil tussen de groene en de bruine, is dat het rijpingsproces van het product? Het rijpingsproces. Oké. Groen, dan is die neem ik aan dus nog heel jong. Dan is hij jong, maar dan is hij al bij wijze van, wij oosten hem als het onderste puntje al een beetje dit kleurtje krijgt. Dan is hij goed. Maar een groene tomaat, of een rode tomaat, als je die groen pakt, die kun je niet eten. Het is gewoon giftig. Die moet rood zijn. Maar is het niet ook zo, Erik, dat je op een gegeven moment je krijgt de situatie dat mensen die zijn zo gewend dat een product rood moet zijn, dat het bijna niet... Ik weet toen de tijd dat er een hele grote ketchupfabrikant was en die ging in één keer groene tomatenketchup maken. Blauw. Nee, groene. Oké. Groene tomatenketchup. En dat was volgens mij in de beleving dat dat voor kinderen heel grappig zou zijn. Dat product dat heeft niks gedaan. Nee, dat klopt. En daar lopen wij ook in het begin tegenaan. De consument moet hem leren kennen. Ja. En eenmaal gegeten of geproefd, dan zijn ze verkocht. En dat is onze kracht nu, of dat proberen wij nu naar buiten te brengen. Vandaar dat we ook overal meedoen. Ja. Om dit onder de aandacht te brengen. Ja. En het is een exclusieve tomaat. En daardoor bouwen we wel langzaam op, want hij verkoopt zichzelf. Ja. Eén keer gegeten. Zullen we hem heel even doorsnijden? Ik zal hem eens even doorsnijden. Ja. Kunt u het goed zien. De mooie rode kleur. Ja, hij is wel rood van binnen. Ja, hij kleurt van bruin eigenlijk naar rood. Ja, maar je ziet ook, kijk, je hebt natuurlijk door die kleur inderdaad, dat rood, dat vervaagt eigenlijk. Maar als je heel goed kijkt, zie je daar duidelijk wel het rood in zitten. Tomaten, dat klopt. Ja. Maar wij oosten soms ook een beetje groener, maar dan zijn ze ook smaak goed. Ja. En het punt is, de smaak die verkoopt zijn eigen. Want normaal, hij moet iets toevoegen. Wat is nu het verschil, Erik, tussen dit product en gewoon een rode tomaat? Proef het en dan mag je het zelf zeggen. Ja? Nu hou ik al niet van tomaten. Ja, sorry. Ja, maar dan mag je deze proberen. Nou, wat ik proef nu, maar misschien ben ik daarvoor te weinig een tomatenkenner. Ik proef weinig verschil in de sappigheid en dergelijke van het product. Ja. Maar ik proef wel een veel steviger product. Ja, daar zit de kracht in. Als je een gewone tomaat pakt, die heeft een tomaatsmaak, maar deze heeft iets intenser en is makkelijker te verwerken. Terwijl je hem ook als delicatesse mooi kunt gebruiken als garnering. Ja. En daar gaan wij op zitten. Op onze site bij Fresh Valley hebben we een stuk of 9, 10 hele leuke recepten staan.
allemaal door chef-koks gemaakt. Ja. En dan komt die steeds meer Allemaal die mogelijkheden met die groene met tomaat. Als je nu heel even kijkt, tot slot Erik, waar ligt de toekomst van dit product? Ik bedoel, want ik denk toch dat de massaliteit blijft toch in de rode tomaat zitten. Of denk jij dat wij uiteindelijk naar de groene tomaat toe gaan? Als je in Spanje kijkt, Spanje is het tomatenland. Het staat helemaal vol met tomaten. En daar zit al een steeds groter product aan te worden. Echt, in Nederland hebben we 1,5 hectare staan. In Spanje praten ze over 50, 60 hectare. Oké. Als je die 1,5 hectare die we in Nederland hebben staan afzet tegen de rode tomaat, hoeveel hectare rode tomaten hebben we staan? 1000 hectare. Ja. Dus er is nog wel een hele slag te maken. Een hele slag te maken. Ja. Maar ik denk ook dat we die kant niet op moeten. Wij moeten niet de bulk in. Maar dit is een product, het zal nooit heel groot worden. Je moet de exclusiviteit hebben. En daar ligt de kracht. Nou, de mensen genieten er hiervan, want het is natuurlijk een bijzonder product. Mensen genieten hier van een heerlijk voorgerecht met zeebaars en kumatu-tomaat. Paul, jij hebt daar het gerecht staan. Wat hebben we precies? Van de zeebaars heb ik een kleine tartare gemaakt. Van de flapjes, zeg maar, van de zijkant van de zeebaars. En dan een stukje hebben we in zout gepekeld en gemarineerd. Dat is wel rauw, maar je kunt het gewoon eten omdat het gemarineerd is. En dan een klein beetje van die tomaten. We hebben verschillende bereidingen gedaan. Als je dit ziet, is net als je zo uitgesneden is of het een aardbei is. Ja. En dan de schil en dan advocaat. Hoe kijk jij naar die tomaat toe? Ja, ik vind het een hele smakelijke tomaat. Maar hoe kijk jij naar dat feit van die kleur? Dat is wel een beetje... je denkt dat hij niet rijp is. Dat denk je. Dat gevoel heb je bij die tomaten, vind ik. Ja. Maar hij is zeker wel rijp en is ook heel erg een smakelijke tomaat. Ja, super. Ja, wilde je net wat zeggen? Vooral, ik wou natuurlijk iets zeggen over die zeebaars. Ja, want die komt van jou, Tom. Hartelijk welkom. Fijn dat je er bent. Zeebaars, wat zit er? Want het is allemaal zeebaars. Maar er zit een flink verschil tussen qua grootte eigenlijk. Ja, nou, dit is een lijngevanger. Hier zie je ook... Er zit de haak. Die zit erin. Dus echt een prachtig beestje dan. Ja. Dat is ook super vers. Je ziet het hier weer. Die rode kiemen. Ja, de rode kiemen. De bolle ogen. Stevigheid. De glans. Gewoon alles zie je gewoon. Hier ook hoe helder die nog is. Ja. En dit is dus een wilde? Dit is een wilde. Er wordt een lijn gevangen. Meestal met kleine bootjes. Ja, dat is een prachtige vis. Daar is je zo onbeschadigd ook, hè? Dus die blijven heel mooi ook. Hij blijft niet in net hangen of zo, omdat hij eigenlijk hier wordt hij mee gevangen. Ja. Dus een zeebaars die door netten wordt opgehaald. Ja, die zitten koekieën bij, zitten dingen bij, kreeften. Zit daar ook het probleem in met, want als je met kleine bootjes het water op moet en dat te gaan vangen, kan ik me voorstellen dat dat een product is wat niet altijd even makkelijk leverbaar is. Zodra het natuurlijk stormt en windkracht 5 al, is het al niet meer mogelijk. Hè? Dus daar zie je ook de schommeling in de prijs van. Zeebaars is eigenlijk wel duur. Maar het is ook wel veel lekkerder. Het heeft een veel krachtiger smaak als kweek. Is dat zo? Als ik even die brug maak naar vlees, dat is dan niet jouw specialiteit. Maar dan heb je natuurlijk ook het wildseizoen en dat heeft ook een vele andere smaak. Is dat in vis ook zo? Ja, je ziet wel dat het wild is natuurlijk, moet gewoon voorrang hebben dat steviger is, mooier. Kweekvis wordt wel steeds beter. Er worden straks ook certificaten voor uitgereikt. Het hangt natuurlijk van het voer af wat erin gaat. Maar die kweekvis wordt die eigenlijk nooit groter als dit formaat wat we hier zien? Nee. En hoe groot kan een baars normaliter worden? Want die kunnen echt heel groot worden. Ja? Die kunnen echt tot dolfijnachtig worden als je maar door laat gooien. Ja. Hier zie je trouwens ook Bardeligne, dus een lijngevangen dingen. Die heeft ook altijd een certificaat. Die zitten altijd aan. Okay. Is dat niet levensgevaarlijk om met zo'n bootje dat water op te gaan en dan zodra ik zo joekelen? Nee, maar je ziet het wel eens in tekenfilms gebeuren. Maar ik kan me het voorstellen dat je in een bootje zit en denkt van... Ja, maar dan knip je het lijntje door hè, als hij te groot wordt. Oké, daar zijn ze wel heel verstandig op. Dan zeggen ze niet, ik wil een persie aan boord voor de grootste vis te scoren. Nou, dat weet ik niet. Ik denk het wel. Ik denk wel dat ze van gaan. Ja. Wat is voor jou nu prettiger om het feit zo met wild te koken neem ik aan, hè? Ja, nu natuurlijk. Maar je hebt gewoon steeds een seizoen, hè? Het wildseizoen bedoel je? Ja, het wildseizoen. Heb je die seizoenen echt in de vis ook? Dat er een wildseizoen is? Ja. Er wordt steeds strenger naar gelet, omdat je in de paringtijd willen ze ook steeds minder dat je niet een zeetong op het voorjaar verkoopt. Want er zitten heel veel kuit in. Ja. En kuit, dat is dus een nieuwe jonge vis. En dat is gewoon steeds duurzamer. Daar zijn ze steeds meer mee bezig. Om zit niet in een bepaalde tijd een bepaalde vis op je kaart.
Ja. Er is ook een speciale kalender voor, Ja. hè? Dus om dat te volgen wanneer het seizoen is. Ja. Of geen seizoen is. Ja. Hoe zit het met het product ook voor de particuliere klant? Als de hobbykok, kan die er ook mee werken? Of behelst het toch veel meer aandacht dan gewoon een kweekvis? Nou ja, ik denk dat het vrij makkelijk is. De hobbykoks zijn natuurlijk enorm, maar ook de huisvrouwen, de weekendkokers en zo. Wat we nu hebben naast dat we aan restaurants leveren, wordt er nu ook aan de particuliere klant geleverd. Voor 12 uur via de website besteld, hebben ze de volgende dag in huis. Oké, dus dan kunnen ze heel inderdaad heel ook Nederland. dat kwalitatieve topproduct Ja. krijgen. Nou, Tom, fijn dat je hier was. Paul, bedankt voor je uitleg. Het ziet er fantastisch uit. De mensen hebben hier al heerlijk genoten. En ja, het was een prachtig gerecht, maar dat zijn we gewend van jou. Hè? Dank je wel. Ik deelde tof met Ronald Rooswinkel van de firma Fribizoet Enkelens in Duitsland. Je maakt groente- en fruitsalades. Ik kijk dan even naar dit product, maar ik denk dat je meer doet dan alleen dit bakje maken. Wat moet ik me toch bij voorstellen? Nou, we doen een hele hoop producten maken, met name gesneden groenten, gesneden fruit en ook een componenten, maar ook een salades. Ja. Is dat nou een industrie die ontzettend groeiende is? Want dus als ik bijvoorbeeld ook in een tankstation kom, dan zie ik al het zakje met die kleine appelpartjes liggen. Merk je nou dat er steeds meer vraag naar komt naar het gesneden krijgen? Het is absoluut een merk wat aan het groeien is. En ook de mensen toes gaan steeds meer over naar gemakkelijke producten. Een hoesvrouw staat tegenwoordig nog maar 15 minuten in de keuken en vroeger stingen ze 50, 60 minuten in de keuken. Ja. Ja, dus... En is dat dan, en geen spot er dan op in door continu, zal ik maar zeggen, weer verder te gaan in die ontwikkeling? Want vroeger wie de eerste keer de veur gesneden gewassen producten in de supermarkt namen, dat was al ongelooflijk. Maar als je kijkt wat dan nu leed, waar moet ik allemaal aan denken? Wat maak ik allemaal voor producten? Ja, het assortiment wordt steeds groter. We doen bijvoorbeeld heel veel gestanste groentes maken. Kleine worteltjes met nog een stukje groen eraan die helemaal geschild worden op 10 gram. Ja, dus echt heel maatwerk, heel veel maatwerk. Is het ook alleen maar maatwerk in die zin? Dus doet je bijvoorbeeld de klant in de specifieke winst, daar speelt je op in. Is het dan alleen maar of zit er ook nog een heel stuk bulk achter? We doen nog heel veel bulk. Fruitsalades bijvoorbeeld, fruitsalades op sap, fruitsalades droog. Ik denk dat we dit jaar ongeveer een 450 ton fruitsalades produceren. Ja, dat is gigantisch. En dat is natuurlijk een massaproduct. Ja. En groeit die vroeg ook continu van die fruitsalades? Ja, ook de afzet, dat groeit echt goed. Wat is volgens mij het meest interessant? Dat stukje moordwerk of die bulk? Want ik maak dat bij die bulk stel die marges meteen nog onderuit. Beide. Door de combinatie kunnen we de klant goed bedienen en kunnen we hem een totaalpakket aanbieden. En dat is op een gegeven moment wat we ook willen. Ja. Dus daar is de bulk eigenlijk nu dat je met het maatwerk daadwerkelijk het onderscheid kunnen geven. Maar wat zien we, is er veel concurrentie in deze branche of zit je toch wel redelijk een uniek bedrijf? Er is natuurlijk toch wel wat concurrentie, maar omdat wij dus eigenlijk alle facetten doen, zijn we toch eigenlijk tamelijk uniek. Ja. En wat zien dan alle facetten, Ronald? Want ik bedoel, ja, ik zie groente fruitsalade en dit komt voor alle facetten. Maar ja. wat moet ik erbij voorstellen? We beginnen bij gesneden kruiden, gesneden groenten in monoproduct. En dan gaan we door naar groenten mixen. Dan gaan we door naar rauwkostsalades, dus groenten mixen eigenlijk met een dressing in toegevoegd. En dan gaan we naar de fruitcomponenten en dan is dus de monofruitcomponenten en dan ook langzaam steeds meer naar de fruitsalades toe. Dus we doen van A tot Z. Ja. En ook klanten, is dat met name een retailkanaal? Of dus de supermarkten, de tankstations, zullen we zeggen, dan komt dat gesneden goed al te liggen in wat ik zeg net die appelpartjes. Of zijn er toch nog hele andere aanzetkanalen waar we misschien gaan niet bij nadenken? Wij zitten niet zozeer in het retailkanaal, we zitten meer op de catering, de horeca, de instellingen, de luchtvaartmaatschappijen. Luchtvaartmaatschappijen, wat moet ik me toch weer voorstellen? Nou, als mensen bijvoorbeeld in een vliegtuig zitten en ze krijgen bijvoorbeeld een fruitsalade gediend, nou, dan is eigenlijk de kans heel groot dat die van ons afkomt. Ja? Nu zit ik in het vliegtuig, want dat gebeurt ook al eens, en dan zeg ik bijvoorbeeld de cola light. En dan krijg je een schiefje citroen. Ja. Dat je dat zoiets ook? Sowieso wel, ja. Ja, dus de klant bestelt dan bij ook een bulk schiefje citroen in het vliegtuig? Zowel een bulk, maar ook bijvoorbeeld 10 halve citroenschiefjes verpakt in één bakje, zal ik zeggen. Of zelfs de citroenschiefje met een tandenstoker erdoorheen. Nou, ongelooflijk. Hoe is het in? Geen idee. Ja, onbeperkte mogelijkheden. Open einde. Heel fijn dat ze hier waren. Ja, dankjewel, Ronald. Oké, dankjewel.
We zijn aangekomen bij het grote moment. We gaan genieten van heerlijke wien. Ik deel het tof met Hein Schumanns, want dat is natuurlijk mijn grote steun en toeval op het moment dat wien beoordeeld moet gaan worden. Omdat ik dat gewoon niet ken en dan ken ik niet plaatsen. En Paul van Dinter Wijnhandel, hartelijk welkom. Als we terug de tijden gaan, 25 jaar terug, dan kwam eigenlijk alle topwien die kwamen uit Frankrijk. Tegenwoordig de gepassioneerde wijnboer heeft gewoon goede wien en maakt het land van herkomst niet me veel uit. Wie kent dat eigenlijk? Ja, inderdaad. Ik denk dat ze de oorzaken moest gaan zoeken. Weet je, we reizen allemaal veel meer. Ons publiek is jonger geworden. Ons publiek zoekt eigenlijk gaat meer creativiteit op. Doordat het vroeger mensen worden die dat dus eigenlijk gaat vastgeroest worden in de Chardonnays, in de Cabernet Sauvignons. En nu zoekt men ook nog een stukje creativiteit. Men zoekt naar andere druivensoorten. En dat maakt dus dat eigenlijk dat heel wijnlandschap, dat is totaal veranderd eigenlijk. Dus eigenlijk was het landschap er al heen, maar er wordt geen gebruik van gemaakt door het weinige reizen. En, onbekend, we hadden in onze jeugd geen centen. Nu kent iedereen dat voor een paar centen naar Lissabon vliegen of naar Rome. En komt daar wien tegen en dan gaat er dat hier ook in de wijnwinkel zoeken. Hè? Dus dat is ook echt zo die route, dus die jeugd. Merk je ook dat steeds meer jeugd wien begint te drinken en wienkenner wordt, moet ik zo maar te zeggen? Als ik gewoon naar mijn eigen kijk, ik geef dus heel veel cursussen en zo. En dan als ze dan zo is wie dat er interesse zit bij de jeugd eigenlijk. Ja, en de jeugd, dan pak ik niet natuurlijk, ik zit hier niet te praten nu van 15 tot 22. Hè, nee, dus, nee. Maar we zitten dus ietsjes toch gaat verder in leeftijd. Maar dan kunnen ze toch de mensen tegen die dat toch wel absoluut interesse hebben. Die willen veel meer weten eigenlijk over wijn. Ja. Algemeen ook. Hè. Dus algemeen culinair willen ze veel meer weten. Hè. Dus, En dan hebben we een Portugese schoonheid. Waarom deze wijn? Samen met Hein hebben we deze menu besproken. En men zoekt dan ook brengen een schat anders dan alleen maar een Chardonnay erop. En zet dan ook een schat neer wat verrassend is. Wat maakt deze wijn bijzonder? Hè? Het is in herkomst. De streek onder Lissabon, Setúbal, al die eeuwenlang beroemd. En ook om zijn originaliteit. De bodem en zijn druivenrassen. Arinho als ik het goed heb. Ja, de Fernão Pires en de Arinto. Hè. En die hebben dus een smaakpatroon wat we nog moeten leren. Maar meteen is dat een schot in de roos, het huis niet te leren. Het is zo acceptabel, zo bijzonder, zo nieuw. En eigenlijk een grote aanvulling op wat de jeugd zoekt. Wat kon ik proeven? Ja, exotisch fruit. Ja, heel fruitig. Ja. Beetje kiwi-achtig. Ja, dat klopt. Ja. Ook met mooi bitters. Ook een beetje vettig, toch wel? Zeer fris, zeer zuiver, origineel. Dat is meteen, als je dat in de mond krijgt tijdens een diner of zo, dan zeggen ze meteen, hey. Verrassend. Paul, wie is dat als hij zo proot over de wien? Wat is er dan voor gevul? Ja, zo praten we met een en zo praten we eigenlijk naar de wijnliefhebber toe. Omdat dat eigenlijk, daaruit bleek de passie en eigenlijk hetgeen hoe dat wie het verdoen. Dat is dus, daar heb je voldoening aan. Ja. Een stuk heb ze door de leven in zitten. Daar heb je al zoveel aan jaren aan gespendeerd. Maar als ik ook zo twee bij eind zitten, dan heb je toch de nodige oven. Dat moet toch heel bijzonder zien wat er dan gedronken, geproefd en beoordeeld wordt. Bestudeerd ook. Ja, bestudeerd, maar ook genoten. Hè? Ook. Ben je ook in studeren geneten dus? Weet je wat het is? Het ook, de komt Paul terug, hij is uit Portugal. Ik beheers niet de hele wereld. Dan leer ik weer wat. En Paul is dan weer, hij heeft dan daar kennis opgedaan. En ik praat dan eigenlijk uit de richting van de Nederlandse consument. Ik zeg, ik constateer dat. En samen kunnen ze dan, dat is het. En ik ben heel blij dat ik vanochtend dieren, daarom zou ik zeggen gezondheid, dat we er een dak over mogen doen. Gaan we zeker doen. Heel fijn. Gezondheid. Santé. Partners van Culinair Live zijn Van Dinter Wijnhandel, Van Appeven, VHC Rooswinkel, Schmid Zeevis, Lindeboom en brood- en banketbakkerij Fleuren.